De keeper hier. Het gaat weer leuk worden vandaag. De mensen zijn allemaal gezellig en ja, al die blije gezichten hier in Kolm, dat gaat hem wel worden vandaag. Het is even wennen, want normaal ben ik niet zo'n kapitein, maar vandaag met die rubberbootmissie wil ik heel graag kapitein zijn. En ben benieuwd hoeveel boten er uiteindelijk gaan komen. Weet je dat als kapitein niet? Nou, als kapitein blijft het altijd een verrassing hoeveel stuurlui er aan wal blijven staan. Maar ik hoop dat er meer op het water gaan als dat aan wal gaan. Dit lijkt het meer een zeilboot. Ja, dat is de bedoeling eigenlijk. Dan ken je wat harder. Ja, ik wil net zo vol doen. Dus, en dan ga ik het wat makkelijker. Kan ik mooi lekker lang uitlezen. En, ja, alleen de hinderreis, dat wordt een beetje moeilijk toch. Maar dan ga ik wien zien. Geweldig, fantastisch, subliem. Ja, alle superlatieven zijn eigenlijk nog te min om dit tot uitdrukking te brengen. Waar kwam dit idee bij? Nou, het idee kwam eigenlijk bij Douwe. Oorspronkelijk is het in Melbourne en in Utrecht West. En toen door de zei Douwe gelijk van dit mag we in Kolm ook doen. Nou ja, binnen een dag of wat, binnen een uur wie er gelijk al een stuk of 6 zo'n mensen die zeiden wij door mij. En we maken hier een mooi feest van. Dit was gewoon helemaal fantastisch. Allemaal blije mensen. Ik heb ook niemand gezien die niet blij was. Maar ik moet wel zeggen, volgens mij ben je hier ook op een van de mooiste plaatsen in Friesland. Maar de sfeer, de zon, alle mensen op de bootjes, ze hadden drinken bij. Het was gewoon één groot feest. Ik denk, Rubberbootmissie 2015 is zeer geslaagd in Kolm. Hoeveel boten in er mij? Een 150? Ja, ik was er net eens eens, want we hadden altijd achterom vaart, maar ik denk wel zoiets, ja. Er komen nog steeds boten binnen, dus het is super. Ja. Ja, om een record te hellen, daar zul je hem meer dan 250 gaan maken. Is Joens hellen in Utrecht. In het haalbaar van Takkenmeer Douwen? Ja, ik weet net, we zijn Utrecht een beetje, ja, net aan het naapen, maar een beetje aan het volgen. We hadden heel goede baan met Utrecht, met de organisatie daar. Dus waar wit, ja, Jim had er aandacht voor, heel veel de media had er aandacht voor. Dus was wellicht het oor hier dat hier in Kolm volle meer boten binnen. Het zou mooi wezen. Had je zoiets wel eerder meegemaakt? Ik had hem een keer in Utrecht meegemaakt, maar de sfeer hier, de gemoedelijkheid, hoe de mensen onder elkaar zijn, nou, dit is niet te overtreffen. Maar het ging nou wel heel langzaam, hè? Het was 2 kilometer en 2 uur, dat was een hele tijd, hè? Ja, maar kilometer per uur. Kijk, heel veel mensen hebben ook geen peddel bij. Het hoort ook zo. Die rubberboten mag je op je eigen manier doen. Maar het is juist die sfeer op het water, die proef je helemaal dat het gewoon leuk is. En dan, hoe langer dat het duurt, hoe beter het is. En weet ik dan nieuwsgierig naar binnen, nee. Zou je hem dan wel zo'n lange route nemen? Want het gaat natuurlijk wel 12 uur door. Ja, we pakken zeker deze route weg, want oren wordt het nog voller droger. Ja, we gaan sowieso oren weg doen. Dus het wordt nog droger, dus we pakken dezelfde route weg. Ja. Dus het was wel de moeite waard om hiervoor helemaal naar Friesland te komen? Absoluut. Nou, het was 300 kilometer rijden, maar ik had er wel 600 voor willen rijden. Dus kunnen we volgend jaar weer op u rekenen? Absoluut. Ik ben erbij. RTV NOS.